سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Iets leuk vinden. Iets leuk vinden. د یو څه خوښېدل. Wilt u roken? Wilt u roken? تاسو غواړئ سګرټ وڅکوئ؟ Wilt u dansen? Wilt u dansen? آیا ته غواړې نڅا وکړې؟ Wilt u wandelen? Wilt u wandelen? ته غواړې قدم ووهې؟ Ik wil graag roken. Ik wil graag roken. زه غواړم سګرټ وڅکوم. Wil je een sigaret? Wil je een sigaret? آیا تاسو یو سګرټ غواړئ؟ Hij wil een vuurtje. Hij wil een vuurtje. هغه اورلګیت غواړي. Ik wil graag iets drinken. Ik wil graag iets drinken. زه غواړم یو څه وڅکم. Ik wil graag iets eten. Ik wil graag iets eten. زه غواړم یو څه وخورم. Ik wil graag een beetje uitrusten. Ik wil graag een beetje uitrusten. زه غواړم یو څه آرام وکړم. Ik wil u graag iets vragen. Ik wil u graag iets vragen. زه غواړم له تاسو څخه یوه پوښتنه وکړم. Ik wil u graag om iets vragen. Ik wil u graag om iets vragen. زه غواړم له تاسو څخه یو څه وغواړم. Ik wil u graag ergens voor uitnodigen. Ik wil u graag ergens voor uitnodigen. زه غواړم تاسو چیرته دعوت کړم. Wat wilt u graag? Wat wilt u graag? تاسو څه خوښوئ؟ Wilt u koffie? Wilt u koffie? قهوه غواړئ؟ Of wilt u liever thee? Of wilt u liever thee? یا تاسو چای غواړئ؟ We willen graag naar huis rijden. Wij willen graag naar huis rijden. موږ غواړو کور ته په موټر کې ولاړ شو. Willen jullie een taxi? Willen jullie een taxi? آیا تاسو ټکسي غواړئ؟ Zij willen graag telefoneren. Zij willen graag telefoneren. دوی غواړي ټلیفون وکړي. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Iets leuk vinden. Iets leuk vinden. د یو څه خوښېدل. Wilt u roken? Wilt u roken? تاسو غواړئ سګرټ وڅکوئ؟ Wilt u dansen? Wilt u dansen? آیا ته غواړې نڅا وکړې؟ Wilt u wandelen? Wilt u wandelen? ته غواړې قدم ووهې؟ Ik wil graag roken. Ik wil graag roken. زه غواړم سګرټ وڅکوم. Wil je een sigaret? Wil je een sigaret? آیا تاسو یو سګرټ غواړئ؟ Hij wil een vuurtje. Hij wil een vuurtje. هغه اورلګیت غواړي. Ik wil graag iets drinken. Ik wil graag iets drinken. زه غواړم یو څه وڅکم. Ik wil graag iets eten. Ik wil graag iets eten. زه غواړم یو څه وخورم. Ik wil graag een beetje uitrusten. Ik wil graag een beetje uitrusten. زه غواړم یو څه آرام وکړم. Ik wil u graag iets vragen. Ik wil u graag iets vragen. زه غواړم له تاسو څخه یوه پوښتنه وکړم. Ik wil u graag om iets vragen. Ik wil u graag om iets vragen. زه غواړم له تاسو څخه یو څه وغواړم. Ik wil u graag ergens voor uitnodigen. Ik wil u graag ergens voor uitnodigen. زه غواړم تاسو چیرته دعوت کړم. Wat wilt u graag? Wat wilt u graag? تاسو څه خوښوئ؟ Wilt u koffie? Wilt u koffie? قهوه غواړئ؟ Of wilt u liever thee? Of wilt u liever thee? یا تاسو چای غواړئ؟ We willen graag naar huis rijden. Wij willen graag naar huis rijden. موږ غواړو کور ته په موټر کې ولاړ شو. Willen jullie een taxi? Willen jullie een taxi? آیا تاسو ټکسي غواړئ؟ Zij willen graag telefoneren. Zij willen graag telefoneren. دوی غواړي ټلیفون وکړي. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.